jullie nog meer samen gingen reizen. Je ging ontzettend veel naar het buitenland en op het zeer beroemde festival van Juan Lapin in Zuid-Frankrijk. Ja. Dat was in 1960. Ja. Ook in 1960? Ja. Won jij een verschrikkelijk grote beker? Nou, wonnen we met z'n vieren wonnen we die grote zilverbeker, ja. En daar deed nogal wat toptalent uit allerlei landen aan mee. Ja, daar waren zo'n, eigenlijk van heel Europa en een heleboel orkesten, ook uit Amerika. Zullen we hem even neerzetten, die beker? Als jij hem tillen kan. Ik kan na die Edison nu alles tillen. Hij bestaat uit twee delen, dus ik neem eerst even het lichtste. Even kijken of er nog iets op staat. Ja, er staat vast iets op. Ja. Coupe de la municipalité. Oh, dat kan ik ook weer niet uitspreken. Coupe de la municipalité. Wat het betekent, weet ik niet. Maar het zal wel prachtig zijn. Er staat nog veel meer. Daar is de beker. Het houdt niet op. Ik moet wat opschuiven, want we komen ruimte tekort, vrees ik anders. Want jij ging naar Praag op een bepaald moment. En dat was heel uitzonderlijk. Jazz naar Oost-Europa. Ja. Nou ja, ook daar. Dat was eigenlijk net zoiets als Juan Lapin. Er waren dus ook verschillende orkesten. Van de hele wereld. En ook daar wonnen we weer de eerste prijs. Ik vind dat zo eng om te zeggen. Maar het was nu eenmaal zo. Wij konden er niks aan doen. Wij gingen ons vanmiddag afvragen, zou ze daar wel echt zo mooi gezongen hebben? Want wat kreeg ze? Deze vaas. Maar het is de eerste prijs. We zetten hem neer. Het was Praag. Oh. Er ontbrak nog iets aan haar succes, want de prijzen had je. De een werd mooier dan de ander, maar allemaal eerste prijzen. De Edison. Maar wat jou nog nooit was gebeurd, na al die jaren, dat jij op een hitparade stond. Oh ja. Je kwam ineens, te midden van Rolling Stones en van Chubby Checker en Elvis Presley en Anneke Greunlo niet te vergeten. We hebben het even nagekeken. Driemaal achter elkaar hoog op de Nederlandse hitparade. Vond je dat niet een raar gevoel? Want je had toen al niet meer de gemiddelde leeftijd van die zangers en zangeres. Oh, ik geloof niet dat het iets met leeftijd te maken heeft. Word ik heel fel ineens zien. Nee, het heeft namelijk helemaal niets met leeftijd te maken. Überhaupt niet wat een mens doet. Je doet gewoon iets goed of je doet het niet goed. Wij willen die hits nog wel eens horen in de goede volgorde zoals ze op de hitparade stonden. Is dat goed? Too Close for Comfort, Desafinado en Can't Buy Me Love. Be wise, be smart, behave your heart. Don't upset your cart. Cause he's so close. Be soft, be sweet, but be discreet. Don't go all your beat. He's too close for comfort. Too close for comfort, please. Not again. Too close to know just where to say when. Be firm, be fair, be sure, beware. Your gut, take care while there's such temptation. One thing leads to another. Too late to run for cover. He's much too close for comfort now. Too close, too close. He's much too close for comfort now. Like a never-ending melody. Poets have compared it to a symphony. A symphony conducted by the lightning of the moon. But our song of love is slightly out of tune. Once your kiss has raised me to a fever pitch. Now the orchestration doesn't seem so rich. Seems to me you've changed the tune we used to sing. Like the bossa nova, love should swing. We used to harmonize with souls in perfect time. Now the song is different and the words don't even rhyme. Cause you forgot the melody our hearts would always croon. What good's a heart that's slightly out of tune? Mm, your heart away the way it used to be. Join with me in harmony and sing a song of loving. We're bound to get in tune again.
desafinado, desafinado. You want those kind of things.